vind ik wel humor. Zou je dat bord nou eerst door hebben gehangen of had het vroeger ook bij... Hallo? Goedemiddag. Mag ik even storen? Nee. Niet? Ja, natuurlijk wel. Nee, zeg het maar. Tuurlijk wel. Kom gerust binnen. Of zullen jullie niet binnen? Ik ken hem ook Limburgs praten. Je mag Limburgs praten wat je wil. Ik versta alles, maar ik praat het niet. Oké. Ik vind het wel humor trouwens. Geen fietsenplaatsen. Nee, dat zijn er genoeg. Oh, je heeft al Het is genoeg. klaar, het is klaar. Maar u bent niet alleen old school, Ja. maar u doet ook in oude spulletjes. Ja, zeker. We hebben van alles. Hier binnen is alles te koop. Alles. Alleen dat wat ik niet wil verkopen is iets duurder. En die loopt daar zeker. Die is niet te betalen. Goedemiddag. Hallo. Jullie mogen best Nee, binnenkomen. maar ik dacht dat u... We zijn open, dus Ja, tot 6 uur hè? ja, niet langer. Nee, Hallo, ik dacht dat u die mevrouw bedoelde van alles is te koop, behalve één ding. Nee. Die is ook niet oldschool. oldschool. Die is ook niet oldschool, dus. Maar wat verkoopt u niet dan? De vleugel. De kat. Dat is een echte. Dat is een hele echte, dat is Frits. Frits! Zelfs als je zijn naam zegt, beweegt hij niet. Oh, kijk. Kijk, daar komt hij toch hoor. Hij is op leeftijd. Gaat een beetje in slow motion. Nee. Een jaar of 9 denk ik. Is een jaar of 8 geleden komen aanlopen en is nooit meer weggegaan. Dat is een echte kroegtijger. Is nooit meer weggegaan. Dat is een kroegtijger. Ja. Oh, maar dit is ook wel een echte kroeg, hè? Met de kleedjes nog. Ja, gelukkig wel. Veel kroegen zijn er niet meer. Dus, En wat zag ik nou hier? De Poegclub. De Poegclub. Poegclub. Oh, wacht, maar daar heb ik wel eens van gehoord van de Volgens bokkenrijders. mij hebben jullie die al een keer gefilmd. Eh, De bokkenrijders, van die oude poegjes met die hoge stuur. Ja. Vandaar de naam bokkenrijders. En dat is een clublokaal. Dit is het clublokaal. We vertrekken ook altijd hier met toertochten en zo. Maar ja, dan moeten ze rijden, dan kunnen ze niet veel drinken. Dus dat is weinig Waarom omzet niet? voor jullie. Oh, oké. Hoe meer je drinkt, hoe meer je rijdt. Maar er wordt inderdaad wel regelmatig wat verkocht. Nou, het valt wel mee. Het is net als met het bier, het wordt steeds minder. Oh, dat klinkt een beetje... Nee, ik ben tevreden met wat we hebben. Ja? Ja. Oh, nou dat vind ik dan Dat wel... is de enige manier om te overleven. Ben tevreden met wat je hebt. En hoe lang zijn jullie allebei al kroegtijgers? Deze kroeg, 28 jaar. Andere vraag. Hoe lang moet ik nog? Hoe lang mag u nog? Oké. Maar hoe bent u in Voelender terechtgekomen dan? In 19, wanneer was het maar? Het 75? 78 zijn we hier terechtgekomen. maar 78 niet, ben- in de kroeg zelf. Niet in de kroeg zelf, nee. Ik woon op het Kerkplein. Al vanaf 1978. Dus. Maar had u, Daar stond een huis te huur. Dat hebben we toen gehuurd. maar had u voor deze kroeg ook al een andere kroeg? Ik heb vroeger de Klinker gehad in Heerlen. De oude Klinker op de Emmerstraat. En daar ben ik toen weggegaan. Toen ben ik een tijdje bedrijfsleider geweest bij de Blauwe Reiger, wat nu Café Pelt is. En daar ben ik toen ook weggegaan en toen ben ik hier begonnen in 1994. Dus, En nog altijd met plezier? ja tuurlijk. Ja? Anders moet je stoppen. Wat is het? Was dit vroeger een danscafeetje of zo? Omdat er nog zo'n zaaltje achter zit? Ja, dat zaaltje is toen standen nog bijgebouwd. En dat was af en toe echt danscafé was. Toen ik hier de eerste keer kwam, stond er een snoekertafel. Oh. Dus daar kon je wel opdansen, maar Oh, ik wat vind is dat? Vroeger was er een kegelbaan bij. die menukaart, die vind ik wel interessant. Welke? Nou, daar boerenkool met poedersuiker. Ja, dat is heerlijk. Ja, staat alleen geen prijs bij. Nee, maar het wordt te druk. is uitverkocht. Oh, is uitverkocht. Ja, Als kijken te druk is. En daarboven, rookworst hebben we wel. rookworst zonder R is ook worst. Klopt toch? Ja, als een zwerende vinger.
En een bandrecorder, wordt die nog wel eens... Alle Revox, geweldig. Ja, wordt die nog wel eens gebruikt? Die gebruik ik nog regelmatig. En een cd-speler, ik had nou de cd, maar die is afgelopen, dus ik moet eigenlijk een nieuwe opzetten. Een cd. Maar dan krijg je dus een achtergrondmuziek. Dus, Het hangt van old school aan elkaar. En maar alles wat goed is, hoef je dan niet steeds te veranderen. Nee, maar waarom mag de vleugel niet weg? Die is niet van mij, die is van Jesse. Die is van mijn broer. Ah. Die hebben we hier toen neergezet. Die heeft hier op een gegeven moment, heel lang heeft hij elke week hier gespeeld. Maar dat komt wel weer. En dat podiumpje is nou ook nog altijd in gebruik? Morgen speelt hier een Nico Christiaanse met Blues of Feel. Er wordt veel gebruikt. Heel veel. En dan ook veel bluesmuziek? Ook. Van alles. Ja? Echt van alles. Er hebben allemaal Mongolen opgestaan met die neusklanken en zo. Dus, Oh, hoe noem je dat ook alweer eens? Ja, die hele aparte manier. Ja. Jo, de Gwetstaat. Dat is toch die hele aparte manier van... Met die neusklanken. Het, het zal een naam hebben. Dit was Altai Hangai, de band. Uit... ik weet niet hoe ze heten. En weten de mensen het podium dan ook nog te vinden een beetje? Jawel. Ja? Echt wel. We hebben 1 keer in de maand hebben we open podium. Tweede zaterdag van de maand altijd. En dat is zeer goed bezocht. We geven hier gitaarlessen. Dus die komen natuurlijk ook allemaal. Nee, niet allemaal. Die mogen niet allemaal komen. Maar er komen er wel veel. Dus u bent zelf ook een muzikant? Ja. Doe ik al jaren. Man van veel talenten. Of alles net niet. Kan ook. Of net niet, ja. Ik doe altijd heel veel, ja. Dat klinkt dan weer een beetje als 12 ambachten en... Dat is toch goed, 12 ambachten? En die 13 Dus ongelukken moet je beperken. Dat is Oké. moet je gewoon zo. Dus dat zijn er nog geen 13? Nee, echt niet. Echt niet. Nee, ik heb altijd veel gedaan. Moet je ook wel in een kroeg. En wat zijn uw talenten? Mijn talent. Ja? Tegen dat mij is kunnen. vrouw. Of tegen Dat is hem alleen- kunnen? Nou, dat is echt een talent, zeggen mensen. Dus Is dat zo? Ja, Ja. dus Die vraag die ik net stelde, voor hoe lang moet je nog? Die hebben ze haar al 100 keer gesteld. Oh. ik kan goed luisteren. Hij maakt muziek, ik kan goed luisteren. Heb je ook nodig, hè? Luisteraars, Ja. toch? Ik schilder wat. Nou, Gewoon, zeg het maar rustig. Je schildert. schilder. Maar niet professioneel of zo, gewoon hobby. Hangt hier ergens iets van u? Ja. Ja. Kom kijken. Is dat Daarachter van hangt u? een Nee, dat is van zijn broer, van Jesse. landschap. Allemaal goed. Dat heeft zij gemaakt. Zonder tomatensoep. Zonder, maar dat kan nog, hè. Maar ze heeft één grote fout gemaakt. Ze heeft de verkeerde naam eronder geschreven. Oh. Ja. Stomme. Ja. Dat krijg je niet verkocht zo. Nee. Nee. En als het van Gogh was, kreeg je het niet verzekerd. Nee, maar Het is wie zet er nou Margriet onder een schilderij met Margaret. zonnebloem? Margaret. Nee, ja. Nee, maar dat, ja. En die Ja, ook? Die ook, ja, dat is... Die ook, ja. En je haalt ze er wel uit, hè. Die vind ik ook leuk hoor. Is ook leuk. Ja. De verwondering. Ja, dat kun je wel zeggen. Ja. Rijkswijn. Ja. Kleurtjes. Kijk, kindje met het, wat is het? Met Is een het varken, ja. een met een biggetje. varken. Het is... Hoe staan kinderen in het leven, hè? Dat, die kunnen dit nog verzinnen, zo. Dat lijkt wel zo'n hekwerkje wat vroeger om een graf heen stond. Ja, het is ja. Het begin, het einde, de weg die je bewandelt misschien, weet ik niet. Nou, als iemand het weet, dan zou u het moeten Ja. zijn. Nee, maar het kan alle kanten uit, Misschien hè? achterop, maar daar hebben we nooit gekeken. Maar Alle kanten kan het uit. is dat dan ook een beetje intuïtief geschilderd? Ja, dat is wel zoals ik vroeger zelf eigenlijk bewust werd van het geheel. Ik keek naar de lucht en toen dacht ik, huh? Dat is allemaal
Dat omvat ons allemaal eigenlijk. En dat moesten we een beetje zo verwoorden in een schilderij. En dat heb ik zo gedaan. Maar dat moest van wie? Ja, dat was in de lessen eigenlijk. Oké. Dus dat was van een opdracht van hoe sta je in het leven, de bewustwording, terug naar het begin, zoiets. En dan moest je dan een prent van maken eigenlijk. Maar die is toch zeker niet te koop, hè? Nee, die is niet te Nee. koop. Nee, want dat is ook te persoonlijk eigenlijk. Hè? Maar mensen vinden hem wel mooi. Ja, ik vind het fantastisch. Ja. Als ik zou moeten kiezen tussen de Van Gogh en de ware Margaret, dan zou ik voor de ware. Ik ook. Ja.